In Veenwouden wordt het strijden om de titel beste ielrekker van Noord-East-Friesland. Het is haar 24-jarig jubileum. Hier ingezogen in Själbert met de Net-Friese kampioenschappen. En dat ding gebeurt wat daar. En ze hadden we weer mee begonnen, 25 jaar in. Maar de temperaturen van Joert wordt het net makkelijk. Ze moeten meteen passen met het ritje. De warmte dat speelt wel een rol. Nou ja, ik hoop dat misschien slag je wel maar die warmte. Dat er meer net heet wordt. Is dat een probleem, de warmte? Nou, wat er, de warmte werd er beter hè, maar met de zomer. De bodemtemperatuur lager is, dan kun je wat meer stoken. Dat is dreger, ja, want we hebben warmte nodig, maar net de bot natuurlijk. Dus we wat minder vuur, zeg maar. Wat is dan een goede temperatuur? Nou, tussen de 60 en 70 vind ik een mooie temperatuur. Maar als nou juist, hij stiert aan en hij zit al op 40, dus dat is wel bot, ja. Maar, warm of net, het begint bij het kleermaatje van de tonnen en vanzelfs de iel. Ligt het nog wat? Of, Ja, ik mooi. Mooi begin. Ja. Het is nog ouderwets. Dus ja, het is nog net met technologie of ja, het is nog gewoon met de hand. Een beetje ambacht eigenlijk. Maar ze het onvielen. Met stonvielen, ja. Dus ja, dat is wel, dat vind ik wel heel mooi.